Hoi iedereen, welkom terug op mijn kanaal. Vandaag ben ik terug met een mukbang, namelijk een sushi mukbang. En ik hoop dat jullie genieten van deze video. Ik heb lang niet gefilmd, omdat ik het heel erg druk heb, vooral hoe ik aan het afstuderen ben. Dus ik hoop dat jullie daarmee rekening kunnen houden. Dat is natuurlijk geen excuus, maar ik vertel jullie gewoon waarom ik eigenlijk niet zo regelmatig kan filmen. Maar het komt sowieso goed. Ik heb de laatste tijden echt veel cravings naar heel lekkere dingen zoals taart, friet, sushi onder andere. Een aantal van jullie heeft namelijk gecomment en gezegd dat ik ben aangekomen en het is inderdaad zo. Ik ga het niet denyen. Ik zie het zelf ook. Ik ga jullie niet langer ophouden, dus laten we starten. Ik ben heel erg excited. Ik raak altijd excited over sushi. Ik heb deze besteld bij Tante Ann. Ze verkoopt, nee, ze levert bij CY Coffee. Maar dit is namelijk een personal order. Lekker. Oh, goh. Ik zal de gegevens in mijn description box plaatsen. Als jullie willen bestellen, kunnen jullie dat doen. Jullie kunnen er contacten. Het is ook op Facebook, dus je kunt er daar ook volgen. Deze. Een beetje sojasaus. Het is echt lekker. Guys, als jullie sushi gaan bestellen, jullie kunnen je eigen box samenstellen. Dus jullie moeten deze zeker nemen. Het heeft gebakken uien on top. Het is echt lekker. One of my faves. For sure.
Ik heb hem bijna verslikt. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, maar hij ziet er zo uit. Dit is ook echt lekker. Sorry. Ik ken die namen. Moet ik jullie laten zien. Oh ja, zo is het wel goed. Het is niet zo overbelicht. Oké, ik hoop dat jullie het nu zien. Ik ken die namen van die verschillende sushis niet. Dus vergeef me daarvoor. Ik kan jullie niet echt uitleggen wat ik aan het eten ben. Dit heb ik al gegeten, hè? Nee, zo deze. Deze heeft avocado on top. En het is gevuld met zalm. Dit is seaweed. Ik kan seaweed niet zo eten. Het moet in mijn hotpot. Ik kan niet echt ruiken waarmee dit gevuld is. Ik kan het niet open doen. Oh, deze was het. Ik denk dat het tuna is. Ik denk dat het tuna is, ja. En het is een beetje spicy. Proberen. Ik ben hier niet echt een fan van. Ja, ik heb niet echt veel keus meer.
Mijn laatste drupsaus. Oh guys, ergens in deze video is mijn merch te spotten. Oh my gosh. Is wel lekker, maar ik kan er nu even niet tegen. Oké, guys, dit was mijn video. Vergeten jullie niet maar de info te checken in mijn description box als jullie sushi willen bestellen. Support Tante Ann. Mijn video is echt kort en saai. Sorry daarvoor, maar ik kan niet verder eten. Ik word er een beetje misselijk van. Ik ben misschien echt te gierig geweest. Maar ik kan echt gewoon niet verder eten. Anyways guys, bedankt voor het kijken. Bedankt voor het kijken naar mijn saaie video. Thanks for your support. Ik weet niet. Deze video is gewoon echt te veel. Anyways, bye. I love you.